guys. Sorry voor de niet zo heel frisse look, maar zo zie ik er gewoon uit deze ochtend. Ik ga nog eens een zwangerschapstest doen. Alleen nog eens de eerste sinds wij de miskraam hebben gehad. Ik moet normaal gezien vandaag mijn regels krijgen. En nu niet dat die al super, super regelmatig zijn. Ik zit nu op dag 28, denk ik, van mijn cyclus. Oh, ik ben er helemaal van buiten adem. Ik ben ook wel een beetje zenuwachtig om de test te doen. Andres en ik hebben eigenlijk met mijn vorige cyclus, denk ik, besloten. Allee, besloten. Hadden we wel echt zoiets van, oké, we willen wel echt terug voor een tweede gaan. We zien dat terug zitten, we zijn er terug klaar voor. Dus we lieten het ook maar gewoon zo'n beloop gaan. Maar toch, ergens vanaf dat je die beslissing neemt, wil je dat wel heel graag. Allee, is dat toch bij mij. En ik ben de afgelopen dagen echt al heel de tijd aan het denken geweest. Zou ik een test doen, zou ik geen test doen? Maar ik voel nog niet alsof mijn regels er aankomen. Dus ja, ik heb ook heel veel uitslag, heel veel puistjes. Je ziet dat hier. Dat is echt lang geleden dat ik nog zoveel huiduitslag heb gehad. En dat is niet dat ik superveel anders heb gedaan qua eten of qua levensstijl of zo. Ook qua huidverzorging ook niet veel anders gedaan. Dus ik weet niet of het daardoor komt. Dus ja, let's take a test en see of dat het hier iets mee te maken heeft. Ook al zeg ik wel van we zien wel wat er komt. Eigenlijk wil ik het wel heel graag, maar ja, zo weet ik tenminste of er iets is of niet. Dus let's take the test. Andres die is een tennislesje gaan geven en ik was even dan de test komen halen. Dus Mia is even beneden tv aan het kijken, maar zij was helemaal into de tv. Dus ik ga nu naar beneden de test nemen. En dan gaan we zien wat dat geeft. Oké, als deze nu negatief is, is dat wel echt heel stom. Dat ik aan het filmen ben geweest, nu weet ik wel wat, maar ja, ik weet niet. Ik wil gewoon weten of het zover is nu of niet. Als het niet is, geen probleem. Dus niet dat wel een jaar of zo aan het proberen zijn terug. Maar ja, mensen die graag zwanger willen geraken of die voor een eentje aan het proberen zijn, die weten wel wat ik bedoel en hoe ik me nu voel. Ik heb ook altijd dat het positief is. Dus okay. Oh, ik ben echt zenuwachtig. Oké, okay, ik was even naar Nielotje gegaan daarnet. Dus ondertussen zijn er al 10 minuutjes of zo voorbij. Ik zit op het toilet trouwens voor mensen die vaak de vlogs kijken en deze plek niet herkennen. Maar oké, nog niet gekeken. En ik ga dat nu doen. En wat er ook uitkomt, het is oké. Ik hoop gewoon van wel, maar we zien wel. Oké. En echt niks. Oké. So be it. Maybe next time. Jongens, we zijn 4 dagen later ondertussen. Ik heb mijn menstruatie nog steeds niet. Ik weet niet wat er aan het gebeuren is. Want ik weet ook niet of ik mijn dingen aan het inbeelden ben of niet. Want dat kan natuurlijk ook, dat je dat zo graag wil, dat je je van alles begint voor te stellen. Terwijl dat misschien helemaal niet zo is. Maar ik ben super moe. Ik voel mij heel opgeblazen. Echt niet normaal. Mijn puistjes, die zijn er nog steeds allemaal. En de uitslag, die is er ook nog. Ja, mijn menstruatie is er nog niet. Ik zeg het, ik ben echt moe, as you can tell. En ik heb zo soms wel zo wat krampen of zo, maar niet als in zo die zeurende pijn van die menstruatie. Dus ik weet het niet. Maar ik wou gelijk dan vandaag ook zo nog niet nu al een test doen. Want ja, dat is nog maar 4 dagen later. En als die dan eerst negatief was, weet je, voor hetzelfde geld was mijn ovulatie gewoon een week later of zo. En is dat daardoor? I don't know. Ik weet niet, ik denk dat ik nog een paar dagen ga wachten en afwachten of ik mijn menstruatie krijg. En anders opnieuw testen. Maar oh, ik weet niet wat ik ervan moet denken. Want elke keer als ik dan naar het toilet ga en ik zie dat mijn menstruatie er nog niet doorkomt, dan krijg ik hoop. Maar ik wil ook niet te veel hopen. Want dan is de teleurstelling eens zo groot als die er wel doorkomt. Of course. Als je probeert om zwanger te geraken, dan weet je wel
wat ik wil zeggen en hoe ik mij voel. Maar, ja, en anders dan ben ik gewoon moe en zie ik er gewoon zo uit. Oh. Maar dan gaan jullie dit ook nooit te zien krijgen, dus it's all good. Here we are again. We zijn, eens even kijken, 6 dagen verder. Ik ben dus al 6 dagen over tijd. Ik heb nog steeds mijn menstruatie niet en het lijkt ook niet alsof ik die moet krijgen. En ik weet niet of ik mijn dingen aan het inbeelden ben, maar soms denk ik, mijn borsten zijn wel echt gevoelig. I don't know, dus ik ga gewoon de tweede test doen en zien. Misschien was mijn ovulatie gewoon te laat of weet ik veel wat. We'll see, maar we gaan gewoon de tweede doen. En ik hoop wel echt dat die positief is. We zijn ook zo al de hele tijd aan het zeggen, want Andres weet dat ik die test heb gedaan. Hij is trouwens 3 of 4 uurtjes weg nu vandaag. Maar hij weet dat ik 6 dagen geleden een test had gedaan dat die negatief was. En dat ik dus ondertussen nog steeds mijn regels niet heb. Dus we zijn ook zo ondertussen de hele tijd aan het zeggen van in de baby, in de baby. Maar ik hoop alleen maar dat dat echt zo is. We zien wel, ik weet het niet. Ik weet niet wat ik moet denken. De 3 minuutjes zijn voorbij. Dus, we'll see. Oké, moment of truth. Ik begon al schrik te krijgen dat mijn cyclus helemaal in de war was en dat mijn lichaam helemaal overhoop lag. En het is gewoon hierdoor. Oh, jongens, jullie kunnen niet weten hoe gelukkig ik hier ben. Ik heb wel geen andere test niet meer, maar maakt niet uit. Die is echt positief. Zie nu. Dat is echt vol positief. En eigenlijk is dat deze keer dan ook echt snel gegaan. Oh, ik ben daar zo dankbaar voor. Oh, ik ben zo blij. Ik kan deze niet geloven. Oké, doe rustig, Charlotte. Doe rustig. Oké, ik ga mezelf even terug bij elkaar rapen. Even naar beneden, even op adem komen. En even nadenken hoe ik het dan tegen Andres ga vertellen. Want hij is ook weg met de auto, dus ik kan niks gaan halen of zo. Oh, maar hij gaat ook echt blij zijn. Ik kan hier echt niet van over. Ik ben zo blij.
Hoi allemaal, dit is Future Charlotte. Dat is beter van helderheid. Tegen dat jullie deze video zien, hebben wij het nieuws ook al bekendgemaakt en zo. Ik weet dat wij het nieuws al bekend hebben gemaakt, want dat hebben wij een paar dagen geleden gedaan. Iedereen is echt zo lief. Ik ben super dankbaar. Gewoon voor al jullie lieve reacties, dus dankjewel. We zijn super gelukkig en ik heb heel erg getwijfeld of ik mijn reactie wel wou delen. Net omdat die super emotioneel is. En ik meen, we werken, ja, gewoon, ik weet niet wat mensen ervan gaan denken of zo, maar dan denk ik ook langs de andere kant, maakt niet uit wat iemand ervan denkt, want die emotie is gewoon mega oprecht. En gewoon echt hoe ik letterlijk al de afgelopen weken en maanden heb ervaren, nog steeds. Ik ben super dankbaar voor deze zwangerschap. Ik ben super dankbaar dat alles goed gaat. Hormones are taking over. Maar dat maakt allemaal niet uit. En ik wil gewoon even tegen iedereen zeggen die ook heel graag dat positief resultaat zou hebben. Die op deze moment misschien bang aan het afwachten is of alles wel goed gaat komen. Die misschien iets heel moeilijk doormaakt, zoals wij ook hebben doorgemaakt. Jullie wil ik gewoon echt oprecht een hart onder de riem steken. Blijven geloven, blijven hopen. Alles wat je voelt is helemaal oké. Mag er ook allemaal zijn. En jullie gewoon ook het vertrouwen geven dat het hopelijk allemaal wel goed kan komen. En dat iedereen bepaalde dingen op zijn pad krijgt. Ook al zijn dat soms de absoluut niet leuke dingen. Ik weet dat ons babytje nu een extra beschermengeltje heeft. Dat is in heel veel dingen duidelijk geworden de afgelopen weken. En gewoon naar iedereen toe een dikke, dikke knuffel. Heel veel liefde. Dankjewel om gewoon zo ontzettend lief te zijn. En zo'n mooie dingen te zeggen, te sturen, te reageren. Echt waar, vanuit de grond van mijn hart. Dankjewel. We love you. En we gaan jullie meenemen in ons avontuur van deze zwangerschap. No, no, no.